En paar mensen kennen mij hier van Meisje van de Levens. Ik was het een movie ook geweest. Want ik wil je nog bij je praten. Ik wil jullie entertain. Die song wat ik nou ga zingen is I'm Lost Without You. Die is voor die vrouwmensen. And it goes something like this. What's the reason? Never let you go.